Kumbay dummies! Atanos aquí atrobe! Hoe gaat het dummies? Hier zijn we weer voor de volgende les. Bij het próximo les. Of het próximo lección. Manera boque. Zoals je wil. Manera boque. Vandaag leren we van, voor, met, hem en haar. Habemos tasinha, di, pa, hu y e. Van mij, die, mi. Voor mij, pa, mi. Met mij, hu, mi. Van mij, die, mi. Herhaal alleen het papiermens. Die, mi. Voor mij, pa, mi. Met mij, hu, mi. Van jou, die, bo. Voor jou, pa, bo. Met jou, hu, bo. Van hem of haar, DJ. Voor hem of haar, P. Pa, E wordt P samengevoegd. Met hem, kune. Met hem, kune. Van mij, die, mi. Voor jou, pa, bo. Met hem, kune. Van ons, die, nos. Voor ons, pa, nos. Met ons, ku, nos. Van jullie, die, bosnan. Voor jullie, pa, bosnan. Met jullie, ku, bosnan. Van hun, die, nan. Voor hun, pa, nan. Met hun, ku, nan. Even de derde persoon weer een keer. Wat is dus van hem, DJ. Voor hem, P. Met hem, kune. Hier en daar. De S is onze meervoud en die wordt gedaan door middel van NaN. NaN is ons meervoud. Jullie doen het met een S. Hier is akinan. Hier, akinan. Daar, ver weg. Enan. Herhaal naar mij. Daar, ver weg. Enan. Dit voor enkelvoud en deze voor het meervoud. Isaki. Dit. Isakinan. Deze. Isaki. Dit. Isakinan. Deze. Ver weg. Issei. Dat. Isseinan. Die. Ver weg. Issei. Dat. Aanwijzend voorwerp, hè. Isseinan. Die. Ver weg. Nou, wat leuk is, als we die S weglaten, dan krijgen we dit. Ebuki aki, of meervoud, ebukinan aki. Hier laten ze ook de S weg en dan heb je puntje, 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 dat is waar die S stond. Ebukinan ei. Dat of die boeken. Nou, dat was de les van vandaag. Mitawag posnang otro simang. Ayo! Schip ahoy!